Zuid-Limburg zit vol leven. In deze rubriek laten we je weten welke fauna en flora je kan tegenkomen als je je ogen open houdt. Een pracht die je vrijwel overal tegenkomt is de berk. De ruwe berk is een in Nederland zeer veel voorkomende boomsoort die te vinden is in vrijwel alle loofbossen op voedselarme bodem. Dit maakt de berk een sterke overlever omdat hij met weinig voedsel zelfs wel 30 meter hoog kan worden. Kenmerkend zijn de wat ruw aanvoelende twijgen, de oude takken en de stam die een witte bast draagt. Uit de stam van berkbomen kan een sap worden gewonnen. In het voorjaar worden daarvoor ondiepe gaten in de stam geboord, waarna via een buisje het sap kan worden opgevangen. Doordat het sap suiker bevat, kan men dit laten gisten en wordt het gedronken als alcoholische drank. Ook wordt berkensap bij huidaandoeningen en kaalheid toegepast. Daarom is het sap ook bekend onder de naam berkenhaarwater. Op zoek naar iets spannender? Kijk dan vooral uit naar de vuursalamander. De vuursalamander is de enige landsalamander in ons land en is een bedreigde diersoort. Verwarm niet met andere salamanders. Hij is letterlijk een reus en kan tot 20 centimeter lang worden. Zijn opmerkelijke 2 onderbroken gele strepen over zijn gitzwarte lichaam vallen meteen op. Zijn voorkeur gaat uit naar loofbossen op een helling met bronbeekjes. Die bevatten uiterst zuiver water met veel zuurstof. Daarbij moet er ook kalk in de bodem zitten en moet de luchtvochtigheid hoog zijn. De schuilplaatsen liggen in de schaduw en zijn koel en vochtig. Precies de eisen die deze soort aan zijn voedsel stelt. De volwassen vuursalamanders eten voornamelijk wormen en naaktslakken. De verspreiding beperkt zich helaas alleen tot Zuid-Limburg. Mocht je hem dus tegenkomen, laat hem dan vooral zijn eigen gang gaan. Heb je foto's gemaakt van je wandeling in de Zuid-Limburgse natuur? Deel ze met ons op onze socials, dan zie je jezelf misschien binnenkort in een van onze afleveringen terug.